Ik sta hier in de Tjerke in Holwert, maar die wordt al jaren net meer broekt als een tjerke. Er wordt hier namelijk een groepsaccommodatie maken voor 24 en 30 meesken. Maar daar is wel wat geduld voor nodig. Het is gewoon een heel proces. Je koopt natuurlijk zo'n gebouw, het is natuurlijk een uniek gebouw. Je wilt er wat moois van maken. In overleg met de gemeente, wat doe je ermee? In overleg met het dorp, het dorpsbelang. Hebben we een plan voor gemaakt. En dan komen nog de flora en fauna regels. Dus hier ben je wel een tijdje mee bezig. Voor mij was het al vrij snel duidelijk dat ik dacht van, ik wil niet wat moois van maken, wat wil je? Nou, geen woning, dat is ook veel te duur. Dus nu doen we er 10 kamers in. En dan ook om het een beetje rendabel te krijgen. Dat duurt best wel lang zo'n project. Ik denk zeker ben je 10 jaar bezig om het rendabel te krijgen. Maar dan heb je een prachtig mooi pand en ook prachtig mooi voor het dorp en de omgeving. Het is een lang project. In 2022 kocht Kingma de Tjerke en nu is de bouw begonnen. Hij hoopt dan ook dat het dorp aansbliet is met het eindresultaat. Wij proberen het dorp mee te nemen. We hebben ook een groepsapp gemaakt voor heel Holwert. Er zit denk ik al een man of 100 in. Elke dag plaatsen we foto's. En af en toe hebben we hier een presentatie hier op locatie. En mensen kunnen komen kijken op afspraak op elke vrijdag. Bouwvak 2028, dan gaan we los. Dan hebben we een groot feest hier, een openingsfeest. En waarschijnlijk ga ik met mijn familie, gaan we hier, ik heb best wel een grote familie. Ik heb al zelf beloofd, als het klaar is, dan ga ik met de familie hier eerst een nacht slapen. Als soort test.